Nadat we zijn bijgekomen van de Merapiek, gaan we verder met het inmiddels wat uitgedunde expeditie. Doordat de voorraad eten slinkt, hebben we steeds minder dragers nodig. Een aantal is al voor de Merala huiswaarts gekeerd. Ook zijn er inmiddels 2 expeditieleden afgehaakt. Ze voelden zich niet fit genoeg om door te gaan. De vallei waar we nu ingaan is nog verder van de bewoonde wereld en omkeren is na de Merala eigenlijk niet meer mogelijk. Als er hier iets gebeurd is er niet snel hulp en zijn we op onszelf aangewezen, tot we de moeilijke Amphilapsa-pas over zijn. De route gaat door de immense Hunku-vallei, een desolate vallei waar de natuur al miljoenen jaren zijn weg vindt. Nog puur en zonder menselijke invloeden. De route is goed begaanbaar en de vallei straalt een enorme kracht en rust uit. Op de Merapiek hebben we veel geluk gehad met het mooie weer. De meeste andere dagen was alleen 's ochtends helder en 's middags hadden we regen of sneeuw. Ook nu begint het weer te sneeuwen voor we onze kampplek aan de rand van de rivierbedding bereiken. We volgen de rivierbedding die langzaam over lijkt te gaan in een moreenewal. Rots en steen dat in de loop der tijd door gletsjerijs en smeltwater is meegenomen. De vallei wordt ook weer langzaam steiler en we zitten alweer ruim boven de 5000 meter. Na een laatste steilere klauterpartij komen we aan in een vlakte met 5 ijsmeertjes. Deze plek heet Panchpokri. Waar hebben we die naam eerder gehoord? Het is wederom een majestueus mooie plek waar we ons kamp opslaan, niet ver van de Amphilapsa-pas die even ten noorden van ons opdoemt. Volgende dag vertrekken we alweer in het donker. Dit wordt de zwaarste dag van de expeditie. Als de zon opkomt, lijkt het weer een stralende dag te worden. Al gauw gaan we steiler en steiler de zuidelijke bergwand voor de pas in. Grillige ijs- en sneeuwformaties maken de klim zwaar, maar bijzonder mooi. Na een lange, ijzige klim komen we op de 5845 meter hoge pas uit. We zitten meer dan een kilometer hoger dan de Mont Blanc, maar toch voelt het bijna nietig, met de immense reuzen om ons heen. Recht voor ons torent de immense zuidwand van het massief met de Lhotse en de Mount Everest op, dat nog eens 3 kilometer boven ons uitrijst. Nu moeten we echter de steile en gevaarlijke noordwand van de pas afdalen. Deze is heel steil met veel losse en verijsde rots. Dit maakt de afdaling erg gevaarlijk en er gebeuren regelmatig ongelukken. Voor de moeilijkste passages zijn de klimsherpa's vaste touwen aan het aanleggen, vooral ook om de dragers met de bagage veilig naar beneden te laten. Op de Merapiek gingen de dragers uiteraard niet mee omhoog, maar hier moet iedereen de pas over. Dit maakt het een bijzonder trage afdaling, maar het wachten op de mooie pas is bepaald geen straf. Eén voor één dalen we al abseilend via de touwen af.
Maar enkele ervaren klimmers vinden het te langzaam gaan en dalen vast op eigen houtje af. Een van hen gebruikt een oud touw dat knapt, valt en breekt een been. Hij zal nu op de een of andere manier naar beneden geholpen moeten worden. Terwijl de rest nog voorzichtiger afdaalt, wordt er van wat stokken en bandslingers een provisorische brancard gemaakt en wordt geprobeerd hem zo naar beneden te krijgen. Een van de Sherpa's gaat nog in het donker vooruit naar het eerste dorpje om te proberen een evacuatie voor elkaar te krijgen. Een reddingshelikopter kan hier op deze hoogte echter niet landen, dus de gewonde zal de komende dag helemaal naar dit bordje gedragen worden, waar wel een helikopter kan komen. De volgende ochtend breken we aangeslagen op en vervolgen onze weg richting de bewoonde wereld. We draaien onder de immense noordwand van de Berunze door en zien voor ons de 6160 meter hoge Imyatse, ook wel Island Peak genoemd, opdoemen. Deze lijkt echter nietig met de daarachter opdoemende ijswand van maar liefst 8500 meter. Dit is de zuidwand van de Lhotse, de buurman van de Mount Everest, hier rechts in beeld. We lopen langs de Imyat Cho, het grote gletsjermeer dat hier aan de kop van de vallei is ontstaan, waar 3 immense gletsjers samenkomen. Dit snel groeiende meer vormde ook een groot gevaar om door te breken, maar in 2016 heeft men een waterafvoer weten aan te leggen, die de bewoonde Khumbu-vallei moet beschermen tegen een Glacier Lake Outburst flood. Na ruim 2 weken komen we weer langzaam in de bewoonde wereld. We eindigen vandaag in Chukung, de eerste kleine nederzetting. We blijven hier een extra dag om bij te komen van de vermoeidheid en de gebeurtenissen. Met aan de ene kant de Lhotse Everestwand en aan de andere kant de wonderschone Ama Dablam is dit wederom een fantastische plek om te zijn. We kunnen nog even volop de sfeer van het hooggebergte in ons opnemen, voor we de afdaling in gaan zetten, in de laatste week van de tocht.